Een soort drokte moansbetiert in Holwert. Hier wordt een gouden wienwiezer op een tjerke zet die nou nog in de steiger zit, maar Azen een groepsaccommodatie wordt. Maar eerst koffie. Mijn baken had het tjerke gebouwd. Destijds in 1933, 1934. Want mijn vrouw is een dochter van mijn eerste baas, een van de gebroeders van de Wielen. Dus ik ben verplicht om ook op de dochter van de baas te passen. En dat had ik dus met zware knieën en zij is nog altijd bij mij. De Heidsmas, de directeur van het bouwbedrijf en een soort betrokkenen klauteren naar het topje van de tour, waar de wienwiezer officieel plaatst wordt. De wienwiezer die we er nou op zetten, vinden wij eigenlijk wel als een beetje een aandenken aan de mensen die er altijd plat verlijn hebben. En ze moesten elk dubbeltje het werk omkeren om zo'n tjerke bouwken te krijgen. En alles moest mij eenvoudige middelen naar boven. Er zijn geen stieren stijgers, er zijn alweer houten stijgers, houten juffen, zo'n wat boen, op en wat boen. En zo kwamen ze op plaats boven. Bij de nieuwe functie die de tjerke krijgt, zijn de Heidsmas en de directeur maar al te blij. Bijzonder, ik vind het echt een bijzonder project. Ik zie het echt als een stukje levenswerk voor mij om er hier wat moois van te maken, ook voor het dorp. Ja, het was een onroerend moment. Dat kan je wel stellen. Alleen, het is samen weer omgezeld, maar wij hadden mij nog dingen. Toen Jacob vregen had, zijn we dat over. Ja. De cirkel is rond. De cirkel is rond, ja.